Goedenavond, van harte welkom bij het Alzheimer Café Venray van februari. Naast mij staat Katrien, ik ben Nicole en we gaan het vanavond hebben over het thema kruip in de huid van iemand met dementie. En dat kan tegenwoordig op een hele bijzondere, hele hippe manier. En degene die ons daar meer over kan vertellen is Marga Bakker. Hallo. Marga, welkom. Ja. Stel je even voor. Ja, ik ben dus Marga Bakker en ik heb 45 jaar gewerkt bij de bibliotheek hier in Venray. En Venray, een heel bekend gezicht ook voor de meeste mensen die wel eens... in de bibliotheek komen, zal het bekend zijn. Hoewel ik de laatste jaren veel achter de coulissen heb gewerkt. Een van mijn taken bij de bibliotheek was de laatste jaren de dementeek. Hè. Zorgen dat die goed in de boeken zat, zeg maar, en dat soort dingen. En wat is een dementeek? Ik weet niet of de mensen dat wat zegt, maar dat is een plek in de bibliotheek waar boeken staan met informatie over dementie. Dus dat zijn informatieve boeken, soms een beetje semi-wetenschappelijk, maar ook boeken van mantelzorgers bijvoorbeeld, die hun verhaal geschreven hebben over van nou, hoe is het nou om te gaan met mijn man, vrouw, vader of moeder. En dat ook voor mij ook wel heel belangrijk was om te lezen. Ik ben zelf op een gegeven moment ook mantelzorger geweest van mijn man. Dus kon ik goed putten uit wat de bibliotheek allemaal heeft. Het is een aparte plek binnen de bibliotheek, helemaal gericht op informatie over dementie. Informatie over dementie. Boeken natuurlijk, maar ook dvd's, films. Er is een eerste hulp bij dementie-koffer. Dat is een koffertje waar waar een aantal boeken in zitten met de informatie, waar een dvd in zit. Maar ook bijvoorbeeld boeken voor kinderen. Hè? Want hoe leg je nou aan kleinkinderen uit dat opa of oma dementie heeft? Nou, dan kunnen kinderboeken daar goed bij helpen. Dus die dementeek die bestond al een tijdje. En op een gegeven moment hoorde ik dus dat Into Dementia, dat is een organisatie die als missie heeft om begrip en inlevingsvermogen te creëren in de maatschappij voor mensen met dementie. Omdat ze ervan uitgaan, als jij begrijpt en in kunt leven in iemand met dementie, kun je ook beter zorg leveren. En die hebben een simulatie ontwikkeld. Dus dat je ook echt in die huid van iemand met dementie kunt kruipen. Maar wel anders dan de VR-bril waar we het vanavond over hebben. Ja, dus ze zijn begonnen en dan moeten we misschien eventjes een PowerPoint hier achter mij staan. Die simulatie is dus ontwikkeld door Into Dementia. Later is het Trimbos Instituut erbij gekomen en die hebben medisch met die bril gedaan. Maar wat wel heel mooi is, Into Dementia, die heeft dat dus ontwikkeld met mensen die zelf dementie hebben. Wel beginnende dementie, want als je verder in je dementie zit, is het natuurlijk, weet je het allemaal niet meer. Maar het is dus echt gemaakt in samenwerking met mensen met dementie. Dus dat is... Zij hebben gedeeld en verteld eigenlijk wat zij beleven. En dan mag je even op een knopje drukken. Nou, wat is de Into Dementia? Ik zei net al, die heeft als missie om in de maatschappij meer begrip en inlevingsvermogen rondom dementie te creëren en daardoor de kwaliteit van leven te vergroten. En een zorgtaak kan je immers kwalitatief beter worden ingevuld en worden opgebracht vanuit begrip van inlevingsvermogen. Als je dan naar het volgende plaatje gaat. Marga, ik onderbreek je heel even. Dan heb je het over zorgtaken, maar het gaat denk ik ook over begrip in zijn algemeenheid binnen de maatschappij, of niet? Ja, het is voor mantelzorgers bijvoorbeeld en voor vrijwilligers. Maar ieder die geïnteresseerd is die kan dat natuurlijk en we kunnen allemaal te maken krijgen met iemand met dementie. Als je bedenkt dat, wat is het, 1 op de 5 mensen dementie krijgt. Dus iedereen die krijgt, is het niet je partner of je vader of je moeder, dan is het wel iemand in de straat of een oom of een tante. Ja. Je krijgt er eigenlijk allemaal. Of je ziet iemand in de winkel toevallig of wat dan ook. Of je komt iemand op straat tegen. Het kan... Het zou heel raar zijn als je bij wijze van spreken niet iemand kent die dementie heeft. Ja. Kun je hier wat over vertellen, wat we hier zien? Ja, wat je hier ziet is dat Into Dementia is in 2012 gestart met zo'n simulatiecabine. Die zie je daar links op dat plaatje staan. Mag je weer even een knopje drukken. Daar
Daarin is een grote woonkeuken nagebouwd. Die zie je daaronder. En als je daar naar binnen ging, want hij bestaat niet meer, dan hoor je de gedachten van iemand met dementie. Dus je hoort een stem. En die stem die zegt eigenlijk min of meer wat je moet doen. Het is je innerlijke stem die zegt van, nou, ik ga nou mijn boodschappen terugbrengen, ik ga de koelkast openmaken. Dus door die stem weet je wat je moet doen. Daar zijn ze dus mee begonnen. Maar ik begrijp wel, dat is een verschrikkelijke dure aangelegenheid, zo'n cabine. Ten eerste moet je daar naartoe. Verplaatsen ook en soms werd hij ook verplaatst. land. En dan moest hij met een grote vrachtwagen opleggen, moest dat ding ergens naartoe gebracht worden. Dus dat was Niet best wel kosten. een dure aangelegenheid. Ik kom er even een eentje verder. En dan mag je de onderste even, dat is een klein filmpje wat op de website van Into Dementia staat. Wat eigenlijk laat zien wat er in die cabine gebeurde. Dus daar gaan we nou even naar kijken. Zo, dat was een lekkere wandeling. Ik wil naar binnen. Doe de deur maar open. Met de sleutel. Gelukt. Binnen. Thuis. Hé, er ligt een lijstje op tafel. Sleutels, boodschappen, tas. Direct maar even doen. Sleutels aan het haakje bij de deur. Boodschappen in de koelkast. We moeten de kastdeurtjes van de keuken proberen. Daar zit de koelkast ergens. Hè? De koelkast staat altijd hier. Ben toch niet gek? Gedaan. Mooi. Even kijken. Hoe zet je dat ding aan? Weet jij het nog? Probeer maar wat. Je schrok me rot. Wat was jij nou aan het doen? Kletsnat geweest. Iedereen is binnen geweest. Maar de Notre Dame was mooi. Dat raam. Wat mensen dus deden, je gaat in die cabine, je bent dus in die keuken. Daar moet je bijvoorbeeld de radio aanzetten. En dat lukt wel of dat lukt niet. Je moet boodschappen wegzetten en dat lukt wel of niet. Je moet alle kastjes openmaken om te weten van welke van al die kastjes is nou de koelkast. Dus je moet echt zelf aan de gang. Iets van 10.000 mensen hebben ooit in deze cabine hebben dat beleefd. En die waren erg onder de indruk van wat ze daar beleefden. Maar inmiddels was Into Dementia er ook wel van overtuigd dat dit was eigenlijk een veel te dure... En de techniek schrijdt voor. Techniek schrijdt voor. Want op een gegeven moment komen er VR-brillen of virtual reality brillen. Ja. En dat is een bril, dan mag je weer even Ja, dat is die bril. Ja, dat is die bril. Ja. En als je die opzet, dan zit je gewoon in een heel andere ruimte. Ik weet niet of, je hebt ook zo, als je in de bioscoop bent, dat je zo'n 3D-film kan zien. Heeft dat iemand wel eens gezien in de bioscoop? Dat het net lijkt... Alsof je erin zit, hè? Ja, Alsof je en dan er moet je echt ook in een zit. brilletje opzetten en dan is het ook driedimensionaal. Het is net of je in die ruimte zit. Nou, dat is met zo'n VR-bril ook. Als je die opzet, ben je in een andere ruimte. En je hebt dus niet, als je naar de film kijkt, ik kijk nou die kant op en ik zie jullie, maar als ik zo doe, dan zie ik het daar. Dat is met die bril ook. Op het moment dat je draait, zie je dus een andere plek in de ruimte. Dus je bent op dat moment heel ergens anders. Ja, en waar je in dit geval bent, ben je dus weer in die keuken. Maar je krijgt ook nog iets meer te zien dan de keuken? Je begint eigenlijk buiten. Hè? Ja, Je wordt geacht om naar binnen te gaan en dan ga je naar binnen toe. En dan ben je in die keuken, dus zie je ook een stukje van de huiskamer. Je zit aan een tafel en je moet af en toe wel draaien om
Want je krijgt dus opdrachten mee van je innerlijke stem. Die stem die zegt tegen jou van wat je moet doen. Van nou, je bent nu diegene met dementie en die zegt van nou, ik ga nu de boodschappen eens terugzetten. Dan moet ik even in de koelkast. Ja, waar is de koelkast? Nou, ga maar een kastje openmaken. En dan word je ook geacht om dat kastje open te maken. Hoe gaat dat, Marga? Hoe gaat dat? Gaan we even een plaats in verder. Ja, in verder. Want je krijgt van die dingen in je handen. Dat zijn de stuurknuppeltjes, ja, Ja. een soort sensoren. En er zitten 2 knopjes op. En dat is heel grappig. Die heb je dus in je hand, maar in beeld zie je dus ook 2 handen. En op het moment dat je op die knopjes duwt, dan gaat een handje open of dicht. Kun je iets oppakken, je kunt iets aanzetten, je kunt iets aanwijzen. Dus het is interactief. Je wordt geacht zelf ook iets te doen. Bijvoorbeeld boodschappenmandje meenemen, ergens op tafel zetten, koelkast openmaken, boodschappen in de koelkast doen. Je wordt geacht zelf handelingen te verrichten. Je hoeft niet een heel parcours zelf letterlijk af te leggen. Nee, want het is natuurlijk wel zo op het moment dat jij zo'n bril op hebt, dan ben je ergens anders. Ja, hè? ja. Dus als je dan gaat lopen, ja, je zou zomaar tegen de muur oplopen of tegen de bank enzovoort. Maar je komt dus in een draaistoel te zitten en daar moet je ook blijven zitten. Je mag niet opstaan, want anders gaat het mis. En doordat je draait, kun je En met die stuurknuppeltjes bezig bent. Ja. Het is heel bijzonder, want ik heb het al mogen ervaren, zeg maar. Hè? Maar dan zit je inderdaad op een draaistoel. Je draait alle kanten uit, zeg maar. En ondertussen ben je die handelingen aan het verrichten die daar gevraagd worden. En dan zie je bijvoorbeeld dat de koelkast, je vindt uiteindelijk de koelkast. En dan maak je hem open en dan staan er al 3 pakken melk. Maar je zet er nog een pak bij. Dus dan zie je dat iemand met dementie al zoveel pakken melk heeft staan, terwijl ze alleen woont. Dus dan zie je dus dat daar het hiaat zit, zeg maar. En dat ga je aan de lijve ervaren van waar mensen met dementie tegenaan lopen. Ja, en ook sommige dingen lukken niet. En dat is dan ook heel mooi gedaan in die film. Maar je denkt van nou, heb ik even geluk. Ik heb de eerste keer meteen die koelkast. Het is zo ingewikkeld. Welke kast je ook... De eerste keer dat je die openmaakt, is die koelkast ook niet open. Dus het is ook dat je inderdaad... Het lukt ook echt niet. Nee. En zo zijn er meer dingen die je dan moet doen om dat te kunnen ervaren. Er zijn hier nu 1 dingetje verder. Hier is eigenlijk het begin. Je komt dus aan bij je huis en je moet naar binnen toe. Ja. En hoe dat nou werkt, want je zou me zo afvragen van hoe weet ik nou wat ik moet doen? Ja, dat zegt eigenlijk die stem. En die zegt van ik ga nou naar binnen toe en die zegt eigenlijk wat jij... Wat nou bij mij oplopt is misschien goed om te vertellen van hoe kom je überhaupt al daar bij jullie terecht? In de dementheek om dat mee te mogen maken. In het echt bedoel je, hè? Niet met de bril. Nee. In het echt. Ja, hoe kun je je opgeven? Ja. Dat. En word je begeleid? Of hoe gaat dat? Ja, het is natuurlijk niet zo dat je je komt in de bibliotheek, bril op en ervaar het maar. Want zo werkt dat niet. Nee. Je moet trouwens ook weten hoe zo'n bril werkt. Dus er zijn vrijwilligers opgeleid die... nu nog een beetje schoorvoeten hebben, dat is allemaal best wel moeilijk, maar goed, die weten hoe die brillen werken. En die zetten dat programma voor je aan. Het duurt ongeveer een kwartiertje, denk ik, dat je dat beleeft. En daarna is er een soort nagesprek, zo van, wat heb je nou eigenlijk ervaren? Wat heb je beleefd? Wat doet het met je? Roept dat emoties op? Dat soort dingen. Het is niet zo van, je hebt hem op en je gaat weer naar buiten en dan zie je wel. Dus het is ook best wel confronterend. Ja, precies. Vooral omdat je naasten hebt met dementie. Vaak zijn het mantelzorgers of professionals doen dat binnen hun werkgebied natuurlijk ook. Ja. Maar het is nogal confronterend, want dan denk je bij je eigen van, verdraaid, ik ben boos geweest, omdat hij maar steeds niet deed wat ik vroeg, zo weet je. Ja. Maar dan zie je van, pakt het niet meer, heeft het niet meer. Ja. Dus het kan best, dat is een beetje weer voor de een of de ander, maar het kan best confronterend zijn en ook wel emoties oproepen. Ja, en daar moet je natuurlijk ook even ruimte voor hebben om dat even kwijt te kunnen. Dat er ook bij de bibliotheek dan mensen zijn die daar dan ook echt even aandacht voor hebben. Ja. Het zijn workshops die we gaan geven. Dus dan gaat het hierachter verder. Het zijn workshops, er zitten maar maximaal 4 mensen, want we hebben ook maar 4 brillen.
Waar je een kwartiertje dus die interactieve film krijgt en dan hooguit 3 kwartier na bespreking. En je moet je daar dus ook voor opgeven, want anders je kunt niet zomaar binnenlopen. Dat is met deze flyer die hier overal ligt, ja, daar kun je je opgeven. ja. En Wim die doet dat ook nog netjes voor de mensen thuis. Je ziet ook op de website www.bibunu.nl/belevendementie. Als je dat intikt in de computer, kom je op een pagina waar ook even uitgelegd wordt van wat het is. En daar heb je een knop waarbij je aan kan melden. Heb je verschillende data met tijden waar je dan aan kan vinken. Moet je je gegevens invullen. Als je nou zoiets hebt van ja, sorry hoor, maar ik ben helemaal niet handig met een computer, dat weet ik allemaal niet. Dan kun je gewoon even bellen naar de bibliotheek. Dat staat ook op die flyer en dan helpt het personeel je daar verder wel mee. Zorg wel dat je aangemeld wordt. Dus het is allemaal goed. Wat kost dat dan, als ik dat nou wil gaan ervaren? Nou, kost heel is dat nog eens aardig? Ja, nee, dat is zeker aardig. Het is ook echt bedoeld voor, ook om mantelzorgers te helpen. Ja, die hebben het toch al druk genoeg. Je hebt dingen die je moet regelen, dingen die van alles kosten. Wij hebben zoiets zo van, nee, wij willen dit gewoon gratis aanbieden. En wij, ik zeg heel ijverig wij, dat is de bibliotheek BibUNU. Alzheimer Noord-Limburg zit erin. Het Alzheimer Café heeft er ook, doet ook mee. Synthese van Horst, want het is ook in Horst. En dus die club die heeft een werkgroep opgericht, die heet de Mobiele Dementheek. En ja, wij hebben zo'n beetje dit vormgegeven. Er moest ook subsidie of donaties komen, want het kost best een hoop geld. Had de bibliotheek ook niet, dus daar zijn we ook mee bezig geweest om dit voor elkaar te krijgen. En we vinden het gewoon heel belangrijk dat mensen dit gewoon gratis kunnen doen en niet dat je daar een hoop geld voor neer moet leggen. Ja. Dus het komt erop neer dat er 4 mensen per keer gebruik van kunnen maken. Maximaal. Ja. Dat er dan daarna een nagesprek is. Ja. Nou ben ik zelf brildragend, maar ik heb bemerkt dat ik de bril gewoon op kan laten staan. Ja, het is die bril, die moet je als het ware, net als een verrekijker kun je haast zeggen, hè, die kun je scherp stellen. Met een verrekijker kun je denk ik niet zo makkelijk met een bril, maar goed, met zo'n VR-bril kan dat wel. Ja. En die wordt dan scherp gesteld van achteren met een knopje en dan... Net zoals bij de helm van de fiets, hè? Dat doe je achter ook vastzetten. Ja, en dan zo dus doe je dat met die bril ook. Ja. En dus je kunt je bril ophouden. En je krijgt ook nog een koptelefoon op, hè? Zodat je inderdaad het hoort. En dan is het ook dat de medewerker of de vrijwilliger die je begeleidt, die zet dan ook de sterkte van dat je het helder kunt zien. Die zorgt dat voordat het filmpje aangezet wordt, dat je het allemaal goed kunt zien en dat je verder kunt. En je doet dat met 4 mensen tegelijk, maar je bent niet met elkaar bezig. Nee, want ook dat je ook die koptelefoon, je bent gewoon echt op dat moment die persoon in jezelf met dementie. Dat komt ook door die stem die je hoort. En je zit ook niet bij een tafel, want daar kun je tegenaan stoten. Dus je zit echt op een stoel en dan is het ook echt de bedoeling dat je blijft zitten en niet gaat lopen. Want juist dat bewegen maakt het juist van, dat je meemaakt in welke ruimte je bent. Maar wat ik ook heel bijzonder vond, was de dochter die eraan komt en hoe dan toch gesmispeld wordt en over je gesproken wordt. Om dat te ervaren. Dat hoor je dan. Het is ook, het is gewoon echt een film die je ziet waar je zelf in zit. Je beleeft het helemaal. Jij bent het is ook, als jij een film ziet en het gaat over iemand, dan zie je iemand lopen. Maar met die bril op, je ziet eigenlijk alleen die handen. Je ziet jezelf niet. Ik zie nu mijn eigen gezicht ook niet. Dat zie ik dadelijk ook niet. Nee. Je bent gewoon echt die persoon. Ja. Dat is het mooie eraan. Ja. En wat ook belangrijk is dat die vrijwilligers dus de 4 mensen in de gaten houdt van dat het allemaal goed verloopt. Hè? Ja. Okay. Want het is soms ook een beetje, ik zei net al, je moet wel bewegen, hè, want je krijgt op een gegeven moment de opdracht dat je iets bij de voordeur neemt. Dus als ik die kant op kijk, dan zie ik die voordeur niet. Ik moet wel omdraaien van, daar is de voordeur. Dus je moet echt, dat je thuis ook doet, hè, als je naar de voordeur moet, dan moet je iets doen. Naartoe, En dat moet je wel doen. En soms heb je wel eens mensen die dat niet helemaal goed snappen, dus die blijven gewoon zitten. Ja, dan gaat het filmpje ook niet verder. Nee. Je moet echt iets doen. Ja. En die knuppeltjes, zeg maar, zijn die moeilijk
Nee, valt Nee, wel mee. dus Sturen, kan Nee. ik die dat heb je ook? gewoon in je handen. Ja, dat kun jij ook. Ja. Nee, het zijn gewoon eigenlijk 2 knopjes zitten erop die je in moet drukken. Net en dat zoals ga je van spelcomputer. tevoren even uitproberen. Uitleggen, Hè? ja. Maar dan zie je ook, als je op een knopje drukt, dan gaat dat wijsvingertje gaat die kant op. Dus het is... er is kan- goed over ja, nagedacht. goed dat kan zo. iedereen. Dat Dat, kan is, iedereen. dat is niet zo moeilijk. Je had het erover dat het in Horst is en in Venray. Ja. Is het nou iedere week in Venray of gaat het... Nee, één dit keer- is om en om. Ik heb even een spiekbriefje bij me. Het begint Ja. op 29 februari is de eerste workshop in Horst. Ja. En dan op 7 maart weer in Horst. En dan op 19 maart is de eerste workshop in Venray. 19 maart hier in Ja, maar die Venray. brillen die moet je iedere keer van daar naar hier. Dus dat is Oké. even een dingetje. Dus, maar goed, het staat verder op de website welke tijden dat Ja. is. En hoeveel plekken er nog zijn. Ja, zag dat ik. staat er ook Ja. op. Ja. Oké. En dan kun je jezelf dus daar al een tijd in zetten? Voor een tijd inzetten? Of Nou, er wordt zijn dat wel, dan vraag je ineens moeilijke dingen. Het is altijd op een donderdag en volgens Er staan mij... tijden bij aangegeven. Ja, van 2 tot 3 en van 3:30 tot... Tot 4:15 lees ik hier. Oké, fijn dat je... Ik weet die tijden niet. Maar het is in ieder geval, het is iedere keer hooguit een uurtje dat... ja. En is het een project dat lang gaat duren? Ook meegaat naar de nieuwe locatie, zo gezegd? Nou, dat hoop ik wel, want als het goed is, Ja. gaat de bibliotheek in mei of zo verhuizen. Dus ik niet hopen dat het dan al Klaar is, hè? Ja, Nee, nee. nee. En we verwachten eigenlijk best wel dat er veel belangstelling voor is. Maar ja, goed, de bibliotheek in Venray gaat wel verhuizen, dus dan zal die bibliotheek een tijdje dicht zijn. Dus dan, En dat is in mei, geloof ik, hè? ja, dat dat zijn nu ongeveer de om en nabij. ja, maar ja, hangen we er niet in op, want er is al zo vaak dat er iets vertraagd is. Dus zeker weten doe ik het niet, maar goed. Maar goed, dan betekent dan voor de VR-bril dat het dan, zeg maar, die periode niet zal zijn wanneer er overgehuisd wordt naar de nieuwe locatie. In want Venray oké, even dan niet. hebben we even geen locatie waar we dat zouden kunnen doen. Dus dat, dus dan stopt het even. Maar ja, nee, het is wel de bedoeling dat dat in de nieuwe bibliotheek uiteraard ook verder gaat. Ja. Ja. En ook in de bibliotheek van Horst vindt dat dus plaats. Want BiblioNu is zowel in Venray als in Horst, de verzorgde bibliotheekwerk. Dus het is 2 plekken. Ja. Ja. Nou is het dat Into Dementia dit georganiseerd heeft, of ontwikkeld heeft. Hè? Nou is dat hier in Noord-Limburg, hè, Horst en Venray. Heb je ook voorbeelden waar het al draait? In Blerik, in het geheugenhuis, schijnt het te draaien. Ik weet dat het in de bibliotheek de Meijerij, dat is Veghel en omstreken, daar hebben ze dat ook. Het zal vast op meer plekken in Nederland zijn, want dat is natuurlijk iets wat Into Dementia verkoopt als het ware. Dus, er zijn maar is het ook plekken. dat het succesvol is? Ik heb gehoord, in Blerik is het een succes. Oké. Ja. Dus eigenlijk hopen we dat hier ook voor Horst Venray zal gelden. Daar gaan we vanuit. Het is in ieder geval iedereen die interesse heeft. Dat kunnen de mensen thuis niet zien, maar ik zie hier al verschillende mensen gauw kijken op hun telefoon. Ja. Dus ik denk dat er al geboekt wordt. Dus als je mee wil doen, dan ga snel naar de site, zou ik zeggen. Ja, een hele goeie dat je dat zo waarneemt. Ja. Even kijken, wat hadden we nog meer? Nou, wat wel, denk ik, we hadden het net even over dat nagesprek. Dat houdt me dan ook wel een beetje bezig. Ik ga daarheen. Ik heb een kwartier volgens mij een bijzonder indrukwekkende ervaring. Dat begrijp ik wel. En dan hebben we een nagesprek. Heb ik dat alleen met een medewerker of hebben we dat met z'n allen? Want we zijn met meerdere mensen. Het is, je hebt max een groepje van 4 mensen. En met elkaar, het zijn altijd 2 vrijwilligers die erbij zijn. En max 4 mensen die in die workshop zitten, die met elkaar dat gesprek hebben, zodat je ook van elkaar leert en hoort van wat heeft dat nou gedaan. Jou, ja. En dan dat zit ik dan midden in de biep? Nee. Fijn. Op zich zie je, het is goed dat je dat vraagt, want dat plaatje hebben we even. Die foto, daar zit ik dus midden in de dementheek, in de bibliotheek. Maar daar ga je natuurlijk ook niet zitten, hè, want je zit daar aparte natuurlijk... ruimte. Ja, dit is een aparte ruimte, want
je moet je voorstellen, als je er bezig bent, het is natuurlijk als iemand zo'n bril heeft, het is best een gek gezicht, hè? Want je ziet iemand er een beetje zo doen en zo doen in het luchtledige. Ja. En dat is natuurlijk best raar als je in de biep zit en er komen allemaal mensen langs die denken, wat zit hier nou te doen, weet je wel. Maar ook daarna kan ik me wel voorstellen, als ik wat wil bespreken, ja, dan wil je dat niet. De buurvrouw net een boek te zien lenen natuurlijk. Nee, het is echt in een aparte ruimte, ontvangt helemaal rechtsachter in een bibliotheek. Ja. En ja, daar zit je rustig. En dat is op zich ook wel fijn. Ik ben zelf ook mantelzorger geweest. Helaas heb ik dit toen ik mantelzorger was nog niet mee kunnen maken. Maar wat wel fijn is om met andere ook mantelzorgers is te praten en te sparren. Zo van, wat gebeurt er nou? Hè? Loop jij daar nou ook tegenaan? En dat kan met dit gesprek ook zijn. Precies. Zo van, dat je iets ervaart. Van, nou, dat raakte mij toch even. Was dat bij jou ook zo? Ja. En ja, dat wil je juist hebben. Dat gesprek daarover. Omdat je dat met elkaar doet. Ja, want dat gaf je in het begin ook echt wel duidelijk aan. Dat het ook de beginfase van de dementie is. Waar mensen met dementie tegenaan lopen. Ja. Dat ga jij dan ervaren. Ja. Oké. Ja. Is er nou nog iets waarvan jij denkt van, dat zou ik nog graag eventjes verteld willen hebben? Wat ik zelf als mantelzorger had, dat ik heel vaak had, toen een man in het huis rondliep, dat ik dacht van, ik wou dat ik eens in dat hoofd kon kijken. Hè? Zo van, wat gebeurt er nou eigenlijk bij hem? En dit laat eigenlijk, in ieder geval bij iemand met beginnende dementie, wel een beetje zien waar iemand tegenaan loopt. Mm-hmm. En dat vind ik op zich wel heel bijzonder om te ervaren. En ook wat je ziet, wat iemand anders, jij zei net al van die dochter, hoe reageert die op diegene met dementie? Mm-hmm. Dat ik zeg, dat deed ik ook af en toe, weet je wel. Want dat is eigenlijk, nog dan. Mm-hmm. Helemaal niet zo fijn. Dat kan voor die ander heel erg frustrerend zijn. Ja. Wat misschien wel goed is om nog te vermelden is van dat de trajectbegeleiders van Hullen bij Dementie uit Noord-Limburg, dat die ook weten van de VR-bril. Hè? Dus je kunt altijd de trajectbegeleider ook nog benaderen om daar meer over te weten te komen. Ja. En of dat iets voor jezelf kan zijn. Ja. Hè? Nou, dat kan niet anders als dat na deze avond het een doorslaand succes wordt. Ja, dat denk ik ook. Ja. Dankjewel dat ik mijn verhaal heb mogen doen. Graag gedaan. Bijzonder graag gedaan. Ja, Marga, hartstikke bedankt dat je voor ons hier aan het publiek, maar ook voor de mensen thuis, dit hebt willen vertellen. Ja, heel hartelijk dank. Ik ga het zelf ook meemaken. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat verder zal zijn. Misschien goed ook om te vertellen dat 11 maart dat we dan wederom een Alzheimer Café hebben. Dat we u graag die thuis zit ook hier aanwezig zien in ons midden van het Alzheimer Café Venray in de Kemphaan. En we gaan het dan hebben over onbegrepen gedrag bij dementie. En dan zal Rosemarie Prevot, dat is een specialist ouderenarts van de zorggroep, zal daarover gaan vertellen met betrekking tot onbegrepen gedrag bij mensen met dementie. Voor nu heel hartelijk dank dat u ons gevolgd heeft en we wensen u een hele fijne week. Dag! Dag!